Wat is uw naam en hoe lang woont u al in Sloten? Dan gaan we even zitten, want het wordt een heel lang verhaal. Mijn naam is Spoelstra, geboren en getogen in Sloten. Dit huis gekocht, toen was het een veredeld krot. Ja, het deed me niet in en in alles. Ik werkte in Balk en dan kon ik bij die baas ook een woning krijgen, maar dat wou ik niet. Ik besloot te wonen. Nou, en later kwam ik hier ook te werken. En dat zeg ik, de ene houdt van de moeder, de andere van de dochter. Ik hou van allebei. Als je moeten wij net in de meekeuken eerst dan zei iets. De parel der Friese elfstee. Ja, daar hoeven verder Schrijf geen dat maar op en verder dan hoeven we niks te zeggen. daar hoeven we verder geen groot verhaal te hebben. Ik weet het nou best. Ik ga hier stiend op thuis. Ja. Mijn maat van nu, dat weer nog hier nu tot aan Bonezen kwam. Oh. Abdullah. Abdullah. In het centrum van Sloten vind je het voormalige stadhuis. Tegenwoordig is het een museum waar veel toeristen komen. Hier vind je veel historische attributen zoals wapens en kledij uit de oude tijd